Hallo, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom terug bij een nieuwe video. Hallo allemaal, we hebben een nieuwe vlog trouwens weer. Ik ben trouwens in mijn kamer. Ik heb lekker net muziek geluisterd. En toen ben ik naar boven gegaan. Maar ik ga nog niet slapen, dames en heren. Het is 9 uur geweest. Ik ga 9:30 mijn telefoon en mijn tablet inleveren. Doe ik in een mandje. En dan ga ik tv kijken. Misschien tot. Misschien. Ja. Ik ga wel deze vlog kort houden. Want deze is een slaap lekker vocht trouwens. Maar ja, ga dan gewoon lekker abonneren in je brein. Ik heb echt wel mega abonnees nodig. Abonnees nodig. Dus blijf doorgaan met abonneren. Even voor de zekerheid. Mijn bro. Christian de Kraai. Christian de Kraai is een vriend van mij. Hij vlogt ook. En hij heeft al abonnees bereikt. En dat wil ik ook. Dat wil ik ook trouwens. Maar als jullie blijven abonneren. Hier beneden. Dus. We gaan ervoor. Ja, en mijn solo carrière gaat ook wel goed. Ga ik ook wel aan de slag. Maar vandaag even niet. Morgen denk ik. Ja, ik ga morgen eerst werken. Altijd op dinsdag. Morgenavond, ja. Diego en Anouk zijn er morgenavond. Ja. Ik ga lekker gewoon lekker afletten. Want. Ik heb al verteld dat ik nog meer oplezen wil om mijn klauw in te blijven. Dus dat gaat sowieso lukken. In ieder geval. Ik ga lekker afleiden. Want morgen komt mijn nieuwe vlog staan. Na het werk. Misschien op het werk. Ga ik naar een fiets trouwens. Ja, ik ga lekker afwachten. Ja, in ieder geval kan jullie mij volgen. In ieder geval op YouTube. Daar ben ik al beroemd op. Instagram ook nog. TikTok ook nog. Hier beneden. Doe ook deze slaap lekker vlog. Een bladduim omhoog. En. Ja, ik ga lekker afwachten. Ik zeg dan. Ik zeg dan, net als altijd op mijn YouTube-kanaal. Altijd. Dikke. Nee, ik zie jullie morgen weer op de vlogs. Slaap lekker voor straks. Ik nog niet trouwens. En ik zeg, net als altijd, dikke petten. Peace. En we gaan naar. Meer abonnees op mijn nieuwe kanaal. Misschien wel de 1K abonnees. Daar gaan we voor. Dames en heren, jongens en meisjes. Dus ik zie jullie morgen weer volgens.